De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u, Christus. In die tijd sloeg Jezus zijn ogen ten hemel en bad: Heilige Vader, bewaar in uw naam hen die gij mij gegeven hebt, opdat ze één mogen zijn zoals wij. Toen ik bij hen was, bewaarde ik in uw naam hen die gij mij gegeven hebt. Ik heb over hen gewaakt en niemand van hen is verloren gegaan, behalve de man des verderfs, want de schrift moest vervuld worden. Maar nu kom ik naar u toe, en nog in de wereld zeg ik u dit, opdat zij mijn vreugde ten volle in zich zouden bezitten. Ik heb hun uw woord meegedeeld, maar de wereld heeft hen gehaat, omdat ze niet van de wereld zijn, zoals ik niet van de wereld ben. Ik bid niet dat je hen uit deze wereld wegneemt, maar dat je hen bewaart voor het kwaad. Zij zijn niet van de wereld, zoals ik niet van de wereld ben. Wijd hen u toe in de waarheid. Uw woord is waarheid. Zoals gij mij in de wereld gezonden hebt, zo zend ik hen in de wereld. En omwille van hen wijd ik mij aan u, opdat ook zij in de waarheid aan u toegewijd mogen zijn. Woord van de Heer. Wij danken God. De wereld is vol van boosheid. Ongetwijfeld. Jezus maakt er gewag van. De wereld immers heeft hem gehaat en ook de apostelen. Hij voorspelt het. Hij voorspelt zijn toekomst en hun toekomst. Jezus zelf, Gods Zoon die mens is geworden. Hij heeft de wereld niet ontlopen. Integendeel. Hij heeft het leven ten volle op zich genomen. Tot de dood toe, op het kruis. Het was zijn zending van Gods wegen om ons mensen te redden uit zonde en dood. En zo zond hij ook zijn leerlingen, de apostelen, om de waarheid te verkondigen. De waarheid Gods. De waarheid die hij zelf is. Hij zelf heeft de apostelen daartoe uitgerust met de kracht van de Heilige Geest. Ook de apostelen hebben nadien hetzelfde lot ondergaan. Gestorven omwille van het geloof in Jezus Christus. Ja, de wereld heeft hun gehaat. Zij waren in de wereld, maar niet van de wereld. Zoals Christus in de wereld was, maar niet van de wereld. De apostelen waren toegewijd aan de waarheid, aan Christus, aan God. Toegerust door zijn woord, toegerust door hemzelf. Hij is immers het vlees geworden woord Gods. Verkondigden zij het geloof in God en in hem die de Vader gezonden heeft, Jezus Christus. Ook wij zijn geroepen. Ook wij zijn gezonden. Ook wij leven in deze wereld
En tegelijkertijd zijn we niet van deze wereld. Als wij het evangelie verkondigen, toegewijd als we zijn aan de waarheid, ja, dan moeten wij niet vreemd opkijken als de wereld ons haat. Er zijn onderwerpen genoeg die in feite een steen des aanstoots zijn in de huidige samenleving. En wanneer wij die onderwerpen ter sprake brengen, zullen we ongetwijfeld stoten op tegenwerking. En toch gaat het om de waarheid. De waarheid maakt immers de mens vrij. En wij zijn geroepen om zelf die vrijheid te ervaren en te krijgen. Maar ook om andere mensen te doen delen in die vrijheid, verkregen door de waarheid. Het is geen gemakkelijke opgave in de huidige tijd om die zending goed te vervullen. Het vraagt inderdaad kracht van Gods wegen, inzicht en bijstand van de Heilige Geest. De apostelen hebben deze opdracht ten volle goed vervuld. Mogen zij voor ons voorsprekers zijn in de hemel, opdat ook wij diezelfde zending van Gods wegen, van Christus wegen, vervullen. Wij staan in deze wereld en zijn niet van deze wereld. Onze blik is gericht op die andere wereld, op het eeuwig leven. Niet dat wij daardoor deze wereld moeten verwaarlozen. Integendeel, wij moeten onze bijdrage leveren aan de opbouw van deze wereld in het licht van God. Een wereld waar de waarheid mag heersen en niet langer de leugen. Maar ten diepste gaat het om het einddoel. En dat is het eeuwig leven bij God. En Christus heeft voor ons die weg gebaand. Naar die eeuwigheid. De mogelijkheid daartoe geschonken. Het vraagt onzerzijds instemming. Instemming met zijn woord. Gods woord. Instemming met hem. Die zoals gezegd is het vlees geworden woord Gods. Het woord Gods in levende lijven. In zijn navolging staan wij. Onze gelijkenis op hem. Amen.